Gewoon wij hier het bad de Rjoert sa uitzien. Maar toch een nijconflict tussen zwembadexploitant Ron van Boma en de gemeente Menamra-deal leidt het bad de Rjoert net zo florissant bij. Van Boma zei dat het al een keer misgien is, doet het terrein van het zwembad op de schop gier. De gemeente had daarbij nevens hem verskate leidingen rekken. Ja, de leidingen zijn zwaar beschadigd. Ik heb de gemeente wel van tevoren gewaarschuwd. Gezegd van joh, dit gaat niet goed. Ze staan te graven met een kraan. Maar ze zijn door gaan graven met de gevolgen van dien. Wat ben die gevolgen nou correct? Nou, de gevolgen zijn nu dat we niet open zijn. Dus eerst moet de boel weer opgegraven worden om te kijken van of het goed gerepareerd is. Er is een buis stikken die gaat van de afvoer naar het riool daar. Die buis weer stikken. En Van Boma weer bang dat het water vanuit die buis bij hem binnenstromen zou. We hebben de meeste een hoorn die de buis oorspronkelijk aanlijn had. Die had dus heel uitdrukkelijk een rapportje laten waarin staat dat dat net zo is. Dus gewoon dat het alleen maar een afvoerbuis is. Dus net een aanvoerbuis van water. En die buis repareert en dat is eigenlijk het perfect in de water. Van Boma had Liekwas verst ons in eerst dat alle buizen eerst controleren worden moeten, voordat het zwembad vult worden kan. Ik zou er in de machinekamer van het zwembad gwot stikken wezen. Deze leiding is stuk, deze leiding is gebarsten. Het water komt hier naar binnen toe. Nou, als het water hier al naar binnen toe komt, dan weet ik zeker dat het buiten ook niet goed is. Niet onder de hand, zei de gemeente. En het is dus veilig om het bad iepen te dwaan. Om dat voor elkaar te krijgen spannen ze nou een kwart pleit aan, zien de eigenaar van het vakantiepark. We hebben al gesprekken met Van Boma Hoorn. Die ben ik een goede sfeer van. We hebben dus ook alle hoop en alle verwachting op dat het zwembad gewoon in mei iepen is. We constateren nu dat het net gebeurt. Om redenen die de heer Van Boma aanvoert die wij net valide vinden. Dus er is no zaak om no actie te ondernemen. Het kwart pleit zien het waarschijnlijk tak om weken. Door alle problemen kan het nog wel enkele weekenden worden voordat de inwoners van Menamra-deal in de Boetenloft zwemmen kunnen.